Museum Valkenburg eert 5 jaar na zijn overlijden de Limburgse kunstschilder Harry Bartels met een overzichtstentoonstelling. We zijn in Maastricht bij de familie Kukkelkoren om te praten over zijn leven en zijn werk. Monica Bartels, hallo. Dochter van de kunstenaar. Ja. Wat vindt u ervan dat er een overzichtstentoonstelling van het werk van uw vader wordt getoond in het Museum Valkenburg? Ik vind het geweldig. Ja, het geeft voor mij kriebels. Dus ik ben heel nieuwsgierig wat het totaalplaatje gaat zijn om al die werken die papa gemaakt heeft tezamen allemaal te zien. Ja, ik ben heel gelukkig. Jullie gingen op vakantie naar Marokko, hè? Hij is daardoor ook geïnspireerd geraakt, hè, door het land. Ja. Dat hier achter ons hangt een werk dat ook echt geïnspireerd is op Marokko. Ja, omdat Marokko heeft een heel andere kleur, het licht is veel anders. Dus ja, dat was eigenlijk voor hem al een hele uitdaging om daar iets mee te doen. Ja. Ja, maar hij heeft heel veel verschillende thema's gehad in zijn werk. Wat was nog een thema in zijn werk? Hij heeft heel veel. Zoek de man met de knakworst, dat is in de tijd van de 60er jaren. Daar heeft hij met Popeye-figuurtjes schilderijen gemaakt. Hij heeft een vensterperiode gehad. Hij heeft eigenlijk heel lang gezocht naar de juiste compositie te krijgen op dat doek, hoe dat hij graag door dat doek uit dat raam wou kijken. Uiteindelijk heeft hij het gevonden. Hij heeft een aantal schilderijen gemaakt met vensters. En op een gegeven moment had hij ook zoiets van, zo, nou is het genoeg geweest, ik maak geen vensters meer. En de natuur was een grote inspiratiebron? De natuur is altijd een hele grote inspiratiebron geweest, omdat we kwamen eigenlijk veel buiten, we gingen wandelen. Dus dat werd eigenlijk allemaal en passant meegepakt, al of niet met een fotocamera, een schetsblok wat hij bij zich had. Naast de landschappen en Marokko was ook een van de thema's het stilleven. Ja. En hij had een bepaalde manier om daarmee te werken. Het was eigenlijk een beetje zo meer de decoratie van de tafel van mijn moeder. Mm-hmm. En mijn vader heeft dat op een gegeven moment blijkbaar interessant gevonden om dat ook eens een keer op doek te zetten. Ja. En dat is eigenlijk wel heel leuk, want wat je hier ziet is eigenlijk het werk van mijn moeder wat mijn vader op doek heeft gezet. Verder zijn er ook bepaalde werken die echt op bomen gericht zijn? Ja, dat is inderdaad. Dat zijn de schilderijen. Dat is eigenlijk het 4 seizoenen van de kastanjeboom. Mm-hmm. De kastanjeboom is een boom die bij ons achter in het begin van de boomgaard gestaan heeft. Mm-hmm. En hij heeft eigenlijk het hele takkengebeuren in zijn 4 seizoenen heeft hij eigenlijk op doek gezet. En het zijn schitterende schilderijen, want je kunt echt heel duidelijk zien welk schilderij voor welk seizoen past. Mm-hmm. En dat zijn inderdaad ook wel hele indrukwekkende werken, ja. Een portret van u uit uw hele vroege jeugd is ook een bekend werk. Het is eigenlijk een portretje van mij als baby op de arm van mijn moeder. Mm-hmm. Waarvan er door destijds een fotograaf foto's zijn gemaakt. Waar dat mijn vader eigenlijk in hun woongebied, het was slaapkamer, het was woonkamer, het was keuken, het was kinderkamer, het was atelier, het was alles in één. Mm-hmm. En dat is op die foto inderdaad ook wel heel duidelijk te zien dat ze inderdaad, als schilder, ze hebben eigenlijk als schilder hebben ze geleefd op een hele kleine ruimte, mm-hmm. maar dat eigenlijk alles moest gebeuren. U heeft zelf nog veel werken van Ik heb nog veel werken van ja. Dus daar kon het museum gelukkig. Ja. Gelukkig. Mijn lievelingswerk is het venster. Dat hangt bij mij op de slaapkamer. Mm-hmm. Dat is eigenlijk een uitzicht van mijn vroegere meisjeskamer. Mm-hmm. Dus als ik nou 's morgens wakker word en ik doe mijn ogen open, dan is voor mij precies het gevoel of dat ik als meisje wakker word. Eigenlijk in de ruimte waar dat ik als meisje geslapen heb. Ja. Meneer Kukkelkoren, we staan hier in uw woonkamer en hier hangen allemaal schilderijen van Harry Bartels. Wat sprak u zo aan in het werk van Harry Bartels? Dat is gewoon grandioos wat hij maakte. Vanaf het begin dat ik dus kennis met hem maakte, mm-hmm. met zijn kunst, hè, dat was pas later. Ja, dat is het eigenlijk. Ja, want u kende hem persoonlijk heel goed. Ja, dat is dus de
door de jaren heen. Hij heeft hier heel lang gewoond. Eerst hiernaast. Dus, en daarna is hij weer teruggekomen. Dus boven het appartement waar hij nog tot zijn dood heeft gewoond. Dus we hebben heel close, steeds meer close, vooral in het laatste jaar. Dat iedere dag kwam hij nog koffietjes drinken en dan werd hij gehaald door familie van Monica, een van de kinderen. Toen mocht hij niet meer fietsen. En toen is eigenlijk, zag ik hem iedere dag. Ja. En wat was zijn grootste inspiratiebron volgens u? Of had hij er meer? Wat hij zag. Ik bedoel, met een paar streken. Zo fantastisch. Kijk, dat kun je moeilijk in woorden zeggen. Het is gewoon mooi. Ja. Dat is fascinerend hoe die man werkt. Het is niet voor niks dat Koos Saneel en die andere directeuren van de Jan van Eyck hem als beste van zijn generatie, ik bedoel... Ja. Van zijn generatie in Limburg, hè, noemden ze hem dan. Hè? De beste van zijn generatie in Limburg. Voor mij was hij de beste van heel Nederland. Ja. En nu komen in Museum Valkenburg een aantal van de schilderijen uit uw woonkamer daar te hangen. Die komen allemaal daar te hangen. Allemaal? Dan zal het hier wel kaal worden. Dan gaat u natuurlijk wel missen. Nou, daar hebben we een heel mooi alternatief voor. Dus dan zult u de schilderijen van Harry Bartels nog niet zo heel erg missen? Nee. Gelukkig. Nou, het komt omdat ik weet dat ze weer terugkomen. Ja, goed. En de vervanging is mooi voor die tijd. Daar zullen we van genieten. Dat wordt echt de moeite waard. De overzichtstentoonstelling Harry Bartels loopt nog tot en met 13 april in Museum Valkenburg.